Initia Hasselt zet het handbal in Limburg op de kaart. Hun stunt in de achtste finales van de Challenge Cup tegen het Poolse Puławy heeft vriend en vijand verrast. Er is een feestje gebouwd, inderdaad. Ik had eigenlijk het gevoel, het voelde beter als kampioen spelen in België. Ik heb al 2 bekers gepakt met Hasselt, ik heb 1 keer kampioen gespeeld. Dit gevoel was onbeschrijfelijk. Enigszins omdat we geschiedenis schrijven, anderzijds in die omstandigheden tegen eigenlijk allemaal profs dit presteren, dat is een onbeschrijfelijk gevoel. De ontlading was heel groot. Ik denk wel dat je dat mocht vergelijken met een van de mooiste momenten in je carrière, bij het kampioen zijn. Ik weet niet of ik het op dezelfde hoogte plaats, omdat het toch een ander gevoel is. Maar zeker bij de grootste momenten die je gaat meegemaakt hebben. Ik denk dat niemand het verwacht had, zeker omdat we tegen een profploeg speelden. Wij zijn allemaal, onze jongens zijn studenten, zijn leraars LO en noem maar op. Dus nee, ik denk niet dat niemand het verwacht had. Nee. Zondag gaat in de Alverberg de strijd voor de Europabeker voort. In de kwartfinale neemt Initia het op tegen het Luxemburgse Esch. En dat is misschien wel een haalbare kaart. We hebben al een paar keer tegen Esch gespeeld. Ik denk als we 10 keer tegen Esch gespeeld hebben, dat het ongeveer 50-50 is geweest. Dus ik hoop op die halve finale. Als we dan die halve finale spelen, dan zien we wel weer verder. Ik wil niet overmoedig worden nu het een Luxemburgse ploeg is. Ik heb respect voor hun, maar als we uitgaan van onze eigen kwaliteiten, die we zeker hebben, en dan denk ik wel dat we kunnen doorstoten naar de halve finale. In Belgisch handbal is het sowieso maar eenmalig dat er zoiets gebeurt. En daarom zijn wij aan onszelf verplicht om daar het beste van te maken. We willen absoluut die halve finale spelen. Dus laten ons hopen dat dat lukt. De supporters gaan ervan uit dat Initia dit seizoen een prijs pakt. We hebben na een aantal jaren een nieuwe trainer. Daar heeft het voor mij niet per se mee te maken, maar ik denk dat de groep veel honger heeft en dat ze gebrand zijn op een aantal prijzen dit jaar. Een paar jongens die misschien weggaan, een paar jongens die echt die prijs willen pakken dit jaar. En liefst meer dan ene, denk ik. Dus ze zijn er echt op gebrand. Maar het succes komt er natuurlijk niet zonder de steun van de supporters. Het publiek stuurt u toch in moeilijke momenten naar voren. Als je er motivationeel wat door zit of fysiek wat door zit, dan kan het publiek toch veel doen. Het is wel aan u dan om het af te maken. Maar een volle Alverberg, dat geeft altijd een duw in de rug en ik hoop nu dat het zeker zo gaat zijn. Dat is ongelooflijk eigenlijk. Nog geen enkele Belgische ploeg heeft het ooit gedaan. En, het is zeker een reden om naar de Alverberg afgezakt te komen, want het is uniek eigenlijk. De kwartfinale tegen Esch is zondag om 3 uur in de Alverberg.